Een kind. Even ademhalen. Een kind. Nou ja, ik dacht maar. Over de toekomst. Ik ben bang dat ik niet genoeg ben. Voor wie? Voor jou, voor het leven, voor alles. Ik hou van jou. Ik hou van jou. Ondanks alles hou ik van je. Wat wil je dan dat ik doe? Gewoon een knuffel en even je bek houden lijkt me eigenlijk het beste. Waarom is het zo moeilijk om gewoon gelukkig te zijn? Misschien zijn we te laat begonnen met praten. Ik weet niet of ik het kan. Jij wel?